Frank Esset, 21 april 1919, 22 december 1988. Landmeter, houtvester, politicus, sportbestuurder. Franklin Frank Edgar Esset volgde na de Graaf von Zinzendorf Muloschool een opleiding tot landmeter. In 1949 ging hij Nederlands studeren aan de Landbouwhogeschool Wageningen en daar slaagde hij in 1954 cum laude als bosbouwingenieur en promoveerde ook cum laude in 1957 op het proefschrift Estimation of Standing Timber. In zijn visie rustte de vooruitgang van Suriname op de aanwezige bodemschatten, het menselijk potentieel en het beschikbaar kapitaal. Over zijn denkbeelden schreef hij diverse publicaties zoals Frank en Vrij en Mobilisatie van het Eigene. Als lid van de Nationale Partij Suriname werd hij in 1958 de eerste minister van Opbouw. Hij was directeur van Stichting Planbureau Suriname van 1963 tot 1967 en voorzitter van de Surinaamse Voetbalbond van 1964 tot 1975. Het regeringsgebouw waarin het planbureau is gevestigd aan de Sophie Redmondstraat is naar hem hernoemd tot Dr.-ingenieur Frank Esset gebouw. Aan de Meester Jagannath Redmondstraat is het Flora voetbalstadion omgedoopt tot het Dr.-ingenieur F. Esset stadion.